Bij de Blauwe Hoeve in Hulst zijn bloementuintjes aangelegd. Met als doel de bewoners te stimuleren om te wandelen en een boeket samen te stellen. De bloemen die kunnen ze dan schenken aan een medebewoner, maar ze mogen er ook hun eigen huiskamer mee opfleuren. Een kleurrijk initiatief dat zorgt voor blije gezichten, onverwachte ontmoetingen en hartverwarmende momenten. Het feit dat ik nou ga raaien doet mij veel plezier. Ons reisje was gedaan en maar zij riep voldaan. Ik heb hier iemand van de organisatie bij me. Kunnen u zich eventjes voorstellen alsjeblieft? Jazeker. Mijn naam is Kiriana Messens. Ik werk hier als medewerker welzijn bij Team Welzijn bij de Blauwe Hoeve. Wie is er op de leuke idee gekomen voor die tuintjes? Ja, daar ben ik een beetje schuldig aan. Ja. Ik hou nogal van bloemetjes en zo is dat idee eigenlijk gegroeid. Ik wou eigenlijk heel graag een pluktuin aanleggen, maar uiteindelijk dacht ik, ja, ik wil toch een plukroute aanleggen. Ja. Ja. Hebben jullie iemand gehad of er zijn mensen die hebben daaraan meegewerkt? Wie? We hebben eigenlijk een pitch gedaan, echt goed voorgesteld aan onze sponsoren Stichting Vrienden van de Blauwe Hoeve. En ze waren gelijk enthousiast. Maar wat hopen jullie met die tuintjes zo te bereiken, met die bloemetjes? Verschillende dingen. Ik vind het heel leuk om dingen te krijgen, maar eigenlijk nog leuker om te geven. Vandaar kunnen mensen gewoon rondlopen met een familielid erbij. Lekker wat bloemen plukken en geven aan iemand die het even moeilijk heeft, die net iemand verloren heeft of wat dan ook. Verder vind ik het ook belangrijk dat mensen bewegen. Van bewegen word je ook gelukkig. Vandaar dat er ook een route is echt. Het is verspreid over het terrein, een 6-tal tuintjes. En dan kun je gewoon al wandelend het terrein verkennen en bloemen plukken. Wat merk je nou dan ook van de impact iets op de bewoners hier? Nog niet, want het is vandaag de opening. Maar ik heb al gehoord vandaag zo een vrouwtje die zei van ja, ik ben al gipskruid gaan plukken. Dus dat was wel fijn. Ja. En wat dragen deze bloemen nou bij aan de route en op de route en aan het welzijn van de mensen? Ja, ik weet niet. Ik denk dat jij het ook wel leuk vindt om een bloemetje te krijgen. En het staat de hele week in de kamer als het goed is. Ik heb heel veel dahlia's gevraagd, dus dat valt ook lekker op. En gewoon het welzijn, gewoon genieten van mooie dingen. Ja. Inderdaad, het is genieten. Wij gaan er ook van genieten. Wij gaan zo de route wandelen. Dank je wel. Goed, ja, dank je wel om te komen. Ja. Hartelijk dank. Heel veel plezier met de pluktuinen. En ik zou eigenlijk het lintje door moeten knippen, maar de eer gun ik aan de heer Henk van Koolwijk, die vele jaren heel veel heeft betekend voor de Blauwe Hoeve. Dus Henk, ga je gang. Ja. Eigenlijk de initiatiefneemster. Ik denk dat jij dat bent. En we hebben het over plukbloemen. Nou, wat is toepasselijker als dit boeket? Alsjeblieft, van harte gegund. Leer me een keer raaien, doe mij dat plezier. Maar ja, ze was zo blij, ik roep tegen mij saai. En ik zet hem in zijn vrouw. Allee, Marie, heeft haast met jou voet. Ik heb hier René van der Kieboom bij me. René, in welke hoedanigheid bent u hier? Ik ben voorzitter van de Stichting Vrienden Blauwe Hoeve en ook van de Stichting Vrienden Antonius. Jaren geleden opgericht om aanvragen voor de afdeling welzijn te honoreren. En wat kunnen we vandaag zien hier in het Boscafé, of hoe noemen we het hier? Wat wij nou zien is gezelligheid, vind ik al. Een hele leuke sfeer. Maar wat we nog meer te zien krijgen, en ambras natuurlijk heb ik gezien. Dus dat is ook prachtig, toch? Ja, want ik had wel gelezen dat er tuintjes zijn. Ja, de pluktuinen. Daar is ook een bedrag voor aangevraagd. Vanuit die functie zijn wij hier, omdat wij dat gehonoreerd hebben om het te realiseren. En er is ook een route die de mensen hier kunnen lopen, begreep ik? Of ben u daar niet zo van? Nee, dat weet ik ook, maar daar ben ik niet van. Dat moet ik ervaren ook, dat weet ik niet. Nou, u laat uw eigen ook verrassen vandaag. Absoluut, helemaal, ja. Nou, dan gaan wij dat ook doen en dan gaan we even kijken hier. Nou, veel succes en veel plezier, hè. Dankjewel. Kok, matroos, kapitein, iedereen wil er zijn. Aan teneur gaat spelen, kun je er lekker dansen. Nou, ik heb
jullie 2 bezoekers bij me. Wat vinden u van de pluktuin en de bloemetjes? We gaan het zo zien. Oh, de pluktuin, dat is ideaal. Daar maken we druk gebruik van. Ja? En we gebruiken het dus ook als hersengymnastiek. We lopen eerst de route en dan kijken we of dat ze nog kennen, achteruit. De bordjes staan erbij. Dus. Ja. Welke bloemen houdt u zelf van? Nou, dat gipskruid is mooi voor te versieren. En een bloemstukje, nee? Ja. En een dahlia is ook mooi. En dat veel goed, ja. Gipskruid kun je natuurlijk ook in droogboeketten gebruiken. Ja, dat is heel mooi. En dat blijft het hele jaar goed. Ja. En hebben u vroeger thuis een tuintje gehad? Ja, een grote tuin. Ja? 1200 vierkante meter dus. Dus dan gaat het een en het ander in, hoor. Met bloemetjes of ook met groenten misschien? Duk. En gazon. Ja. Ja hoor, prima. Nou, we gaan eens even kijken naar de tuin, ja? Gaat u mee? Uit alle landen spreken hun eigenste taal. Maar de patronen zijn blauw. Waarom moeten de bladeren eraf? Omdat die dus veel te slap zijn. En als je een boeket maakt, dan komen die bloemen niet uit. Hè? En je moet de oude bloemen moet je eruit halen. En dan komen alle knoppen uit. Als je dat niet doet, dan blijven de knoppen zitten en dan gaat die om. Of van een simpele vrouw. Aan de kaai in Schipperskwartier staat een klein café. Hij krijgt alleen maar op dit stukje krijgt hij water. Dus die knip je eraf, hop. En dan heb je een grote stengel. En dan doe je dat eventjes zo. En dan krijgt de hele bloem. Even aan de zicht. Ja, dat is een... Zo, kijk, zie je? Dan krijgt hij de hele stengel krijgt hij water. Want hier zit een tussenschot. Ja. En dan komen alle knoppen uit. Hebben u nog tips voor de mensen die bloemen plukken? Nou ja, ik pluk er altijd ook wat gras ertussen. Dat maakt het een beetje sierlijk, hè? En daar die wilde daar, die gele, op dezelfde manier. En die gele, die witte, die Achillea, duizendblad is de Nederlandse naam. Omdat die van dat gespreide blad heeft. De deur spelen doe, kun je er lekker dansen. Aan de kaai in Schipperskwartier het meest plezier. Aan de kaai in Schipperskwartier het meest plezier. Soms zit geluk in een klein boeketje. In deze tuin bloeit niet alleen de natuur, maar ook het contact tussen de mensen. En dat is misschien wel de mooiste oogst van allemaal.